Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er onduidelijkheid is over valse bankbiljetten. Er kwam een bericht afgelopen zaterdag, een persbericht van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten, waarin melding werd gemaakt dat er was gemeld dat er valse 20 Caribische guldenbiljetten in omloop zijn. Maar zowel de politie als de Centrale Bank hebben deze biljetten zelf nog niet gezien. De bank benadrukt verder dat de nieuwe biljetten zijn voorzien van geavanceerde echtheidskenmerken en daardoor uiterst moeilijk na zijn te maken. Het is niet zeker of het daadwerkelijk valse biljetten zijn of dat het zogenaamd nepnieuws is. Maar de Centrale Bank roept het publiek toch op om waakzaam te blijven en zich goed vertrouwd te maken met de echtheidskenmerken van de Caribische gulden bankbiljetten. Als u denkt dat u een vervalst biljet heeft ontvangen, verzoeken wij u dit onmiddellijk te melden bij de politie of de Centrale Bank. Aldus de Centrale Bank. Sylvania praat over herfinanciering. De minister van Financiën, Javier Sylvania, is naar Nederland gereisd en heeft er onder meer overleg gehad met de nieuwe staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, Eddy van Marem. Hij laat ook weten dat hij blij is dat de Tweede Kamer ingestemd heeft met het voorstel om een deel van de staatsleningen die Curaçao bij Nederland heeft te herfinancieren. En dat kan op de wijze zoals Sylvania dat voorstelt. Het gaat onder meer om een obligatielening van 141 miljoen gulden die in oktober van dit jaar afloopt. Het gaat om een schuld van 82 miljoen gulden die ten tijde van de Nederlandse Antillen is afgesproken, maar die wordt nu omgezet in een gespreide terugbetaling. Sylvania laat weten dat er geen nieuwe leningen zijn afgesloten, maar dat de herfinanciering, zoals hij het voorstelt, wat voor Curaçao beter is dan de huidige wijze van terugbetaling, dat daar akkoord over is gekregen vanuit Nederland. Dus hij is tevreden. Verhoogde staat van paraatheid opgeheven. Dat heeft natuurlijk te maken met de marathonzitting tegen Irvin Nutuwawu. Van 22 juni tot en met 5 juli heeft Defensie militaire bijstand geleverd. Onder meer door de marinekazerne Suffisant als zittingslocatie klaar te maken. Maar ook vanwege intensieve veiligheidsmaatregelen. Er was bijna 2 weken lang sprake van een verhoogde staat van paraatheid. Met 24 uur per dag intensieve beveiliging en bewaking. Zowel op als rond de kazerne. Ook is opvallend dat er veel drones die boven het luchtruim bij marinekazerne Suffisant vlogen, zijn gejamd en zodoende buiten werking zijn gesteld. Het gebied rond de marinekazerne was uitgeroepen tot no-fly zone. Gemiddeld zijn er per dag 10 drones op deze wijze geneutraliseerd. En Nuto is weer in Nederland, Irvin Nutuwawu, na de marathonzitting op Curaçao. Hij was hier van 23 juni tot 3 juli in de rechtbank aanwezig. Die is afgelopen zondag weer terug naar Nederland vervoerd. Dat gebeurde via een vlucht van Correnden. En op de foto's die de Extra heeft geplaatst ziet u dat hij begeleid wordt. Er is natuurlijk begeleiding bij zijn vlucht terug. Eerst zou hij zaterdag terugkeren, maar dat is uiteindelijk zondag geworden. Hij blijft voorlopig vastzitten in de extra beveiligde inrichting in Vught. 23 september hoort hij het oordeel van de rechter en er is levenslang tegen hem geëist. Moratorium op standplaats aan de openbare stranden. Dat is een boodschap van het ministerie van Economische Ontwikkeling, want de groei van het toerisme de afgelopen jaren is echt flink gegroeid. Dat hebben we allemaal gezien, maar dus ook de vraag naar standplaatsvergunningen aan openbare stranden. Mensen die bijvoorbeeld eten of drinken willen verkopen of verhuur van stoelen en parasols. Nou heeft het ministerie bepaald, we hebben daar op dit moment geen specifiek beleid voor. Dus de komende half jaar nemen we geen vergunningsaanvragen aan. We gaan een beleid ontwikkelen en daarna kan er daadwerkelijk weer aanvragen worden gedaan om te zorgen dat de situatie niet uit de hand loopt met de toename van het toerisme.
Curaçao roept op tot samenwerking tegen criminaliteit. Dat heeft minister-president Gilmar Pik-Pisas gedaan. Hij is aanwezig bij de 49e CARICOM-conferentie van regeringsleiders in Jamaica. Hij heeft gisteren opgeroepen tot samenwerking tegen criminaliteit in het Caribisch gebied. Want alleen door samen te werken kunnen we effectief optreden, aldus Pisas. Hij riep alle collega-minister-presidenten op om eensgezind, vastberaden en daadkrachtig op te treden in de strijd tegen grensoverschrijdende criminaliteit. En dan hebben we nog een bericht over HAP. Die kan dokters niet verplichten. Dat is een uitspraak van de Free Trade Authority Curaçao. Huisartsen zijn niet langer verplicht om gebruik te maken van het informatiesysteem dat is ontwikkeld door Esculapius, dat heet EscuArts. In plaats daarvan mogen zij hun eigen informatiesysteem gebruiken op voorwaarde dat dit systeem de huisartsenpost toegang biedt tot alle relevante informatie. Volgens de Free Trade organisatie kan HAP dus niet doktoren dwingen een bepaald systeem te gebruiken. Er is geen mogelijkheid tot een exclusief één informatiesysteem voor huisartsen. Maar het moet efficiënt zijn en als huisartsen dat via een ander alternatief systeem willen doen, kunnen ze dat doen, mits zij op eigen kost zorg dragen voor de noodzakelijke aanpassingen, zodat er een koppeling met het systeem van de huisartsenpost kan worden gemaakt. Dat was een zaak die 8 huisartsen hadden aangespannen. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo terug met nieuw nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want daar was sprake van een blackout afgelopen zaterdag rond 11:15 's middags. Deed zich een storing voor in de centrale van Web. Dat leidde tot een blackout, een stroomonderbreking over het hele eiland. Ook was er op sommige gebieden sprake van minder water uit de kraan of helemaal geen water uit de kraan. Nou, u begrijpt het, daar is natuurlijk meteen hard aan gewerkt. Rond 6 uur 's middags was de stroomvoorziening voor 100% hersteld. En volgens een eerste onderzoek werd de blackout veroorzaakt door een storing aan 2 recipromotoren, wat een grote onbalans in het energiesysteem veroorzaakte. Er wordt nu verder gekeken om te voorkomen dat dit weer gebeurt, omdat ook de toeristen in het hotelgebied te maken hadden met stroomuitval, als er geen generator was, maar ook wateruitval. Dan gaan we naar Bonaire, want er is goede voortgang bij de brandbestrijding van het afvalcentrum. Daar hebben we het natuurlijk dit jaar vaak over gehad. Hè. Er is veel te doen geweest over de branden bij de afvalcentrum in Lagoen. Er is vanuit Nederland hulp gekomen. Het duurt allemaal wel even, maar nu heeft de overheid van Bonaire laten weten dat het blussen van ondergrondse branden is begonnen. En dat loopt voortvarend. Dat hebben ze vorige week al gezegd, maar ze blijven doorgaan met het aanpakken van deze ondergrondse brandhaarden. De komende weken zal er verder gewerkt worden. Het kan dat er soms nog rook ontstaat, maar de mensen moeten op Bonaire weten dat er hard aan gewerkt wordt. Zodra er rook wordt gezien, wordt er veel water opgegoten. Zo worden de resten van het vuur geblust en afgekoeld en wordt voorkomen dat de branden zich verder verspreiden. Er was dus lange tijd sprake van smeulende branden bij de
afvalcentrum. En dan nog even naar Curaçao, want we hebben een nieuwe Miss Curaçao Teenager 2025. Die werd afgelopen weekend in het WTC verkozen. Dat is Taisha Josefina Daal. En het was een mooie bijeenkomst in de Exhibition Hall van het WTC, georganiseerd door de International Beauty and Fashion Foundation. Daarnaast was ook Tiona Catalina verkozen tot Miss Turismo Curaçao 2025. Dus de Toerisme Miss. En er deden 8 deelnemers mee aan de Miss Curaçao Teenager. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want president Maduro in Venezuela heeft opgeroepen tot versterking van het droneverdedigingssysteem met hulp van grote vrienden. Maduro heeft de strijdkrachten opgeroepen om het lucht- en droneverdedigingssysteem van het land te versterken, met nadruk op het gebruik van binnenlandse technologie. En zoals gezegd, bevriende landen, grote vrienden, zo zegt de president, zoals Rusland, Iran, China en Turkije. Gezamenlijk moeten we blijven werken aan het versterken van onze eigen technologie, onze drone- en antidronesystemen. Hij zei dat tijdens de militaire parade op Onafhankelijkheidsdag. De leger zweerde trouw aan Maduro en tijdens de militaire parade werd benadrukt dat de militaire banden met Rusland sterk blijven, evenals met China, Turkije en Iran. En dan gaan we naar Suriname, want daar is Jennifer Geerling-Simons afgelopen zondag officieel verkozen tot de eerste vrouwelijke president van Suriname. Ze is 71 jaar en de voormalige oppositieleider bemachtigde het presidentschap nadat haar partij de meeste zetels behaalde bij de parlementsverkiezingen in mei en daarnaast een coalitie sloot met nog 5 andere partijen. Het is een historische verkiezing omdat het voor het eerst is dat een vrouw president is verkozen in Suriname. En ook de vicepresident Gregory Rusland is verkozen. Er waren geen tegenkandidaten, dus dat is afgelopen zondag allemaal gebeurd tijdens het bijeenkomst van de Nationale Assemblée. Ze zal op 16 juli daadwerkelijk beëdigd worden als president van Suriname. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Er was weer veel nieuws en morgen hebben we nog meer. Ik hoop dat u kijkt. Allerbeste. Tot ziens. Dag.